Mevrouw Waanders? Ja, die microfoon in de hand houden, dat wil ik. Hey, hierbij. Dit nummer, want de dames gaan eerst. Niets heel stiekem zijn we achter op coulissen. Als je het glimmen zo je zei de Playboy. echt weer, hè? Want, maar hij is, de plaats is bij ons. De plaats is bij ons. Mevrouw Waanders, hierbij, namens RTV NOF wil ik jou het allereerste en het tweede en het derde komen eraan oorhandigen. En we hopen dat je er heel novel kan lezen met je. En naar je uitzoeken, naar het volgende blad dat in oktober komt. Maar dan komt er al een opvolger. Bilke? Ja, dank u wel. Proficiat met dit prachtige mooie blad en Heldoorn. Proficiat met het prachtige mooie blad. En ik hoop dat mijn brug nog niet willen in lezen mij. Mooie foto's, heel glossy. Maar dat past helemaal eigenlijk bij de omroep. Dus ik denk dat het wel goed zit. Dus ik weet alleen nog wat ik zelf ondroegen ha. En dat is een liedstykje oer de RTV NOF. En waarom we zo wies mee wezen matta. Dus dat weet ik wel. En voor de rest heb ik wat plaatsjes zo, maar het ziet er hartstikke mooi uit. En de inhoud, dat is vast dik in orde. Waarom is de lokale omroep zo wichtig anno 2015? Of is die überhaupt wichtig? Ja, überhaupt wichtig en hield dit wichtiger. Waarom? Omdat wij hier in Noord-Friesland ook hield dit maken meer oploeken. Dat is echt noodzakelijk. En dan is heel veel verschillende dingen nodig die dat onderstrepen. En er is een omroep als communicatie, maar ook als kritische bejegening naar u is dringend nodig. En boven dat, ik vind dat ook op het gebied van sport, cultuur, maatschappelijk werk, vrijwilligerswerk er een mooi biedingsmiddel is en dat is de omroep. Dat het, vind ik heel wichtig is, dat er een omroep is die het heel dicht bij de mensen stiert. Die het belutsen is bij wat er bart in deze regio. Die het nijsoer brengt. Maar ook een podium is voor mensen om haar geluid jaren te laten. Ook voor andere mensen. Die het verslag doet van bijzondere evenementen. En die dus op die wijze echt een mooi bindmiddel is in deze regio. Nou, ik denk dat ik als deputaire nog wel eens een keer interviewd ben door de omroep. Maar ik ben nu ik ben in januari een jaar. En in die tijd heb ik al regelmatig met de omroep van Wanhoorn. Want ze zijn er altijd bij. En ze hebben met name in de verkiezingstijd een heel protedien om de lokale politiek goed voor het voetlicht te brengen. Ja, ik hier een cadeautje meegenomen. We hier een blom uitnamen van uw strijven zelfs. En we hebben een beeldje meegenomen. Maak het toch Paul Edens, kunstenaar in Dongeradeel. Van een reedrieder die het meedocht aan de Overstedentocht. En dan heb je een protte uithoudingsvermogen nodig. Krijgt dat zo omroep. En de Overstedentocht ga ik al zijn van, ik weet net dat die nog komt. Ik hoop je het. Maar we weten in elk geval dat de omroep teruggaat. Want dat uithoudingsvermogen hassen wel.